Jimmy Dijk, fractievoorzitter van de SP, wil graag van wethouder Isabelle Dix weten wanneer zij de teveel ontvangen gelden voor verblijfskosten en een aanvulling op haar salaris als Kamerlid gaat terugbetalen. Dix ontving een aanvulling op haar salaris omdat zij als wethouder in Leeuwarden meer verdiende dan een Kamerlid. En bovendien ontving zij een omstreden verblijfskostenvergoeding. Eind november vorig jaar beloofde Dix het geld terug te betalen. En vorige week herhaalde ze dat. Dat wachtgeld, ik snap ook achteraf helemaal niet hoe dat zo heeft kunnen lopen. Dat had ik natuurlijk nooit aan moeten nemen. Ik had het niet nodig, ik had het niet aan moeten nemen. Ik heb mijn verontschuldigingen daar al meermaals voor aangeboden en dat doe ik ook nu nogmaals. Dat had ik niet moeten doen, daar heb ik ook tot mijn grote spijt onhandige uitspraken over gedaan. Dat had ik ook niet moeten doen. Ik loop daar ook niet voor weg. Ik heb het gedaan, dat had ik niet moeten doen. En dat ga ik natuurlijk nooit meer op deze manier doen. De verblijfskostenvergoeding wonen in Leeuwarden of Den Haag. Ja, dat is natuurlijk een iets ander verhaal. Daar werd ter discussie gesteld of ik feitelijk recht had op die vergoeding. Nou, in principe had ik er recht op. Maar het was verstandiger geweest als ik het niet had aangenomen. Dus dat vind ik van een iets andere aard. Dat ga ik overigens allemaal terugbetalen. Ik ga het wachtgeld terugbetalen en die verblijfskostenvergoeding. En daarmee hoop ik oprecht dat ik dit achter me kan laten. En dat dit een hele vervelende situatie was die ik niet zo had moeten aanpakken. Jimmy Dijk is verbaasd. Wij waren in de veronderstelling dat mevrouw Dix zowel haar wachtgeld wat ze had ontvangen als haar verblijfskostenvergoeding die ze had ontvangen toen ze Kamerlid was, dat ze die al terugbetaald had. Zij had in november gezegd dat ze het zou terugbetalen en blijkt in maart dat dat nog niet gebeurd is. Wat gaat u nu doen? Nou, wij vinden dit heel apart. Binnenkort heb ik een gesprek met mevrouw Dix. Ik ga daarop wijzen, het is een kennismakingsgesprek. Dat wij hier als SP niet tevreden over zijn. Wij vinden sowieso dat wachtgeldregelingen en allerlei extra voorzieningen die politici hebben, dat die gelijk moeten worden getrokken met normale mensen. Want je moet proberen om zo'n fout te maken als je in de bijstand zit. Dan komt de gemeente echt wel achter je aan en die komt het geld halen. En dan heb je niet een paar maanden de tijd om eventjes te wachten met afbetalen. Vorige week werd Isabelle Dix maar nipt benoemd. 24 raadsleden stemden voor, de gehele oppositie stemde met 20 stemmen tegen. Ja, dit ga je krijgen met wethouders die van buiten komen en een twijfelachtig verleden hebben. Daarbij heeft de SP-fractie ook tegengestemd omdat het iemand was met volgens ons te weinig binding met Groningen. En wat wij nu nodig hebben in Groningen is een wethouder die zich vol inzet. Die de stad en de dorpen daaromheen goed kent al. Die niet een half jaar of een jaar nodig heeft om ingewerkt te worden. Zeker niet als het een wethouder is van de grootste partijen in de coalitie hier. De portefeuille van Dix bevat onder meer jeugdhulp, zorg en veiligheid, beschermd wonen en armoedebeleid. Wij zullen de komende tijd als SP-fractie, zeker als het gaat om armoedebeleid, flink oppositie voeren. Want wij zien nu bijvoorbeeld dat het armoedebeleid onder GroenLinks eigenlijk alleen maar afgebroken is. De stadjespas wordt uitgekleed, mensen hebben daardoor minder recht op voorzieningen. En er komt een flinke economische crisis aan. Dus mevrouw Dix moet echt vol aan de bak om ervoor te zorgen dat armoedebeleid in Groningen flink uitgebreid wordt. Jimmy Dijk is niet heel blij met de benoeming van Isabelle Dix. Maar wij hadden inderdaad liever iemand anders gezien. Iemand zonder twijfelachtig verleden, zonder problemen met een wachtgeldregeling of verhuisvergoeding. En eigenlijk ook iemand die meer binding had met Groningen. Wat vindt u überhaupt van het feit dat ze die wachtgeldregeling geaccepteerd heeft? Ik vind dat raar. Ik vind het ook niet passen dat mensen die van baan hoppen, politici die van baan hoppen, nog gebruik maken van een wachtgeldregeling. Daar is die absoluut niet voor bedoeld. En wat de SP betreft wordt deze wachtgeldregeling ook afgeschaft en gewoon gelijk getrokken met de WW, zoals heel veel andere werkende mensen in dit land. En dat er niet allemaal extra regelingen zijn voor politici die überhaupt al een groot netwerk hebben om ergens anders een baan te vinden. En ook nog eens een keer hoger salaris ontvangen.